Bijmazaak is het alle hens aan dek. De club organiseert dit weekend de Final Four van de CNV Cup in eigen huis. En alles draait om deze beker. Een grote favoriet om deze beker te winnen is Cuneo, de ploeg van Wout Wijsmans. De 32-jarige Zonnevenaar is zelfs kapitein van Cuneo. De jaren dat ik in België gevolleybald heb, was in Limburg in Zonhoven en in Mazaik hier. Mijn familie, mijn ma woont in Zonhoven, dus dat is toch wel een hechte band, denk ik, met Limburg en Zonhoven dan. We zijn wel heel groot gevrij voor mij laten maken. Ja, de receptiehoekspeler kent Mazaik goed. Hij speelde er tussen 1997 en 1999, maar vond in Italië geluk in de sport en in de liefde. Ja, ik moet toch soms wel wat zoeken naar mijn woorden. Maar het 11 jaar dat ik in Italië zit nu, dus dat is toch wel een heel tijdje. Goed, alles in orde. Mazaik, de ploeg van Vital Heine, speelt morgen de halve finale tegen Moskou. Maar de organisatie van deze Final Four is al goud waard. Ja, ik denk dat het 15 of 20 jaar geleden dat België nog een Final Four georganiseerd is. Noordelijke Mazaik bestaat 50 jaar. Toevallig is de eerste keer in hun geschiedenis dat ze zoiets mogen organiseren, want je moet daar een toelating voor vragen en toelating voor krijgen. En ik geef mij even aan, de voorzitter van Piacenza is teruggetreden uit de volleyballiga in Italië, omdat Piacenza deze Final Four niet toegewezen gekregen heeft. Wijsman zelf heeft een vrouw en twee kinderen in Italië, maar af en toe komt hij nog op familiebezoek. Ik vind het heel tof om te gaan winkelen in Hasselt, iets te goed gaan eten. Ik heb een paar restaurants waar ik altijd graag naartoe ga en zo. En dan natuurlijk met de familie, dat is altijd tof om terug te komen. Veel genieten is er deze keer niet bij. Wijsmans vertrekt maandagochtend al terug naar Noord-Italië.